focus op je klant. Wij hebben ook gezien dat die focus wel wat veranderd is. Mensen gaan heel vaak met twee werken, hebben heel vaak ook behoefte om 's avonds na de uren bepaalde dingen te gaan uitzoeken wat ze graag willen. En zo hebben we heel veel ingezet op onze nieuwe website, die eigenlijk ook stevig onderbouwd is met een marketingonderzoek. En we hebben gezien dat dat werkelijk een heel succes geworden is als we die opvolging doen van die website. Die website is vrij ruim, maar die brengt de mensen wel naar ons toe. En dan kom je eigenlijk ook in het tweede facet van focus op je klant. En dat is vooral onze permanente demotuin die we gerealiseerd hebben. We zijn een aantal grote vakbeurzen gaan wegduwen en we hebben een mooi sommetje gereserveerd om hier eigenlijk 24 uur op 24, 7 dagen op 7, deze tuin voor iedereen open te stellen. Het gekke daarvan is eigenlijk als je hier in de lente of in de zomer komt, dat je eigenlijk de eindklant of de potentiële klant hier ziet gewoon een ijsje eten of hier gewoon doodleuk ziet rondwandelen en zich eigenlijk zijn idee gaat vormen, wat wil ik in mijn tuin later wel realiseren, waarmee ze naar hun aannemer toestappen die dan naar hier komt om samen met hun terug een beetje thuis te komen. Dat werkt wonderwel. Ik kan met 20 foto's aankomen bij mensen en dan zegt iedereen wauw, knap. Maar als je in nature echt kunt voelen aan de steen en kijken hoe dat het eigenlijk allemaal effectief uitziet, werkt dat toch iets gemakkelijker. En dan is bij Nijs natuurlijk eigenlijk perfect met een aangelegde tuin, met alles erop en eraan. Kun je de mensen perfect alle dingen laten zien wat eigenlijk mogelijk zijn. De meeste van die aannemers zijn echte vakmensen die werkelijk gouden in handen hebben. Maar laat zien wat jullie doen. Die mond-aan-mond reclame is super. Ik weet dat ze daar veel werk uit halen. Maar vergeet het internet niet. Want de nieuwe generatie die tegenwoordig van school komt, die met tweeën gaan werken, die weinig tijd hebben, gaan heel vaak het internet op. En heel veel van die supergoeie aannemers vind je gewoon niet terug op internet. Ja, dat is natuurlijk allemaal super belangrijk. Maar het allerbelangrijkste is natuurlijk ook dat je in realiteit ook telkens je gamma heel erg in de markt blijft zetten. En dat je dat heel fris houdt. En dat is natuurlijk het allerbelangrijkste. Want met een website alleen koop je niks.